Het wie het is nog wel een noffelijke dag. De zinnenkamer hier en daar nog eens even terug. Maar het wacht zien wie ik op een gebied met rein en buien en buikjes. Juist er blunnen net meer dan een hele millimeter van oer. En dat is te min, want de natuur kan nog altijd een flink wat wetter broeken. Het is kurk droeg. En dat wetter valt dan niet de komende dagen. Net een protte, maar toch elke dag wel een aantal buien. Aan de andere kant, morgen wordt het wel een hele aardige dag. Joen en vannacht eerst nog een aantal buien of buikjes. Vierdens, ik wil weer eens even droeg waren opklarings. Temperaturen 9,5 graden. Een zuidwestenwind die het matig en vrij krachtig was in het kustenwaardgebied. Morgen een prachtige dag, een prima dag. Met zinnen, met bewolking, met droeg waar. Prachtig voor alles wat georganiseerd wordt in deze provincie, voor alle evenementen. En de temperaturen zijn 15 tot 17 graden. Kinder best op terug is gewoon voor de tijd van het hier. En de wind die komt wat meer uit het zuidwesten en het westen waai. Ja, die zal toch matig en vrij krachtig wezen. Letterkrachtig in het kustenwaardgebied. In de joentijd, in de nacht en de geheimwaarschuwing staan van de wettersporters een huddewien. Hou daar rekening mee. En dan op naar het vooruitzicht. Vreed, ik een huddewien. Buien, buikers, in de midden nog wel wat zinnen. En de temperatuur 15, 16 graden. Die 15 of 16 graden komen we ik zien op sneeuw en sneeuw. Maar nog altijd een aantal buien of buikers. Met ik regelmatig de zinnen erbij. En het blijft stevig waaien. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.